Het is het ziekjen. Een onwis taasten en treedje in het longen achter de crisis. Nije paden. Waar lezen ze? Hoe rennen ze? Het viel wif. Zoen of ziek, bliermoedig of met pijn in het lief, we matten vooruit. Waar wiest de wij? Waar het de ideeën? Waar de moed? Waar vindt de wudden? Waar de dream? 2010 leert een compleet volk in Noord hem inspireren door een profeet die de mensen een perspectief beheert met een imposante bergreden. Hij toonde mooie viergezichten voor het volk, maar spreekt er persoonlijk aan op eigen gedrag. Want die twee, leeuw het of net, hebben maar elkaar te maken. Nee, dit programma is geen Looking for a Leader en geen Show Me Heaven. Het is een ziekje, maar een paar taastende mensen loert op nadenken en dromen van nieuwe paden in het longen van morgen. Lieve mensen, achter mijn bureau in een leeg gemeentehuis zit ik dit essay te tikken en kijk af en toe peinzend naar buiten. Het is zonnig, het eiland ligt erbij in al haar lentepracht, maar de straten zijn bijna leeg. Een eenzame fietser, een verdwaalde gast, een eilander die zijn hond uitlaat. Het is doodstil voor de tijd van het jaar. Goedemorgen. In vol galop bergop. In vol galop bergop. Ja, ik heb Ja, hem nee, dat kan niet, hè? Nee. Hoe moet dat nou? Nou ja, gewoon hallo zeggen. Ja, hallo. Ja, het is niet Hallo. anders. Fijn, Ja. fijn dat we elkaar zien. Ja. We zijn de enigen hier, hè? Ja, gek hè? Ja. Ja, het is heel gek. Ja. Ja. Ik kom elke dag wel even op het strand met mijn hond even wandelen. Ja. En ja, het is gewoon paradijs natuurlijk hè. Ja. Als je hier zo komt aanlopen. En een paradijs moet gedeeld worden. Maar het paradijs is verlaten. Ja. En dat is wel echt heel erg jammer, moet ik zeggen. 's winters zijn wij dat wel gewend op het eiland, hè? Dat we minder mensen hebben. En dan is het heel rustig, dan zijn we echt onder elkaar. Dan bloeit het verenigingsleven. Fjouwer meisjes schreeuwen mooi op deze bergreden. Een van haar is Ineke van Gent, oud vakboersvrouw, oud Tweede Kamerlid en nu burgemeester van Schiermonnikoog. Dat kwetsbare eiland dat de ene keer hoe speelt wordt door een rotzooi van een containerschip, de andere keer door een weg van leegte en stilte. Krijgt in het seizoen dat het yield verzinnen worden moet. Na 75 jaar in vrijheid staat ook onze wereld op zijn kop en zijn we onvrij. Het zet aan tot nadenken hoe het verder moet. Waar ligt onze toekomst en die van anderen? Wat doet er nu echt toe? We missen onze dierbaren, onze kinderen en kleinkinderen, onze familie, onze vrienden en vriendinnen, ons sociale en maatschappelijke leven. We missen wat we zijn. Menselijk contact heeft geen stekker, maar wordt, ja, dat vind ik nou echt, gevoed door ons hart. Ik mis het. Ach, wat mis ik het. Ik mis het verschrikkelijk. En ik wil het terug. Ik wil het terug in ons leven. In mijn leven. Zo'n ernstige volksgezondheidscrisis heeft bijna niemand meegemaakt van onze generatie, zeg maar. Dus dat geeft er een extra dimensie aan. Maar we hebben ook de bankencrisis gehad. Toen zei ook iedereen van, nou, het gaat allemaal heel anders worden. En dat viel toch een beetje tegen, zeg ik dan als Behoorlijk, idealist. dat viel behoorlijk tegen, toch? Ja, en, dus we gaan het zien. Want dit komt natuurlijk... Kijk, materieel zijn dingen belangrijk voor mensen. Maar hier is ook een soort immateriële crisis. Dat je op een andere manier met elkaar om moet gaan, noodgedwongen. En dat vind ik zelf ook helemaal niet leuk, over het algemeen.
Waar je ook je bedreigd kan voelen door een soort onzichtbaar virus, maar die je wel heel erg kan raken. Die heel veel verdriet geeft in heel veel gezinnen of in relaties of wat dan ook. Dus dat is heel heftig. Dus omdat dat zo dichtbij komt, dat je dat ook echt zo persoonlijk kan raken, zou heel goed kunnen dat je juist daardoor wel zeg maar ook wat dieper nog dan bij een bankencrisis gaat nadenken. Wat willen we nu? Wat wil ik nu? Hè? Want je moet het ook persoonlijk maken. Niet altijd zeggen van wat moeten anderen doen om de wereld mooier te maken, maar wat kan ik daar misschien aan bijdragen? En wil ik dat ook? Dus ik denk dat dat soort vragen wel, nou, bij mij in ieder geval wel, weer heel erg naar boven komen. Gaat het ooit weer zo zijn zoals het was? Ja, ik weet het niet. Ik hoop het aan de ene kant niet, zeg ik maar eerlijk. Ik hoop natuurlijk wel dat wij weer onze toerisme weer goed gaat, onze ondernemers het weer goed krijgen. Dat wij een prachtige mooie doorstart kunnen maken. Maar ja, we hadden vorig jaar hier de rampen met de MSC Zoe. Waar we toen ook zeiden van, ja, wat gaan we hier nou van leren? En dat heeft ons wel tot nadenken gezet. Hè? Van, heb je nou al die spullen wel nodig? Moet dat nou wel altijd heen en weer varen met die spullen? Moet je nou wel het wat zo onder druk zetten? En elke keer hebben we dat soort dingen. Hè? Dat zijn containerschepen, dat zijn gasboringen. Dus ja, ik denk wel dat je wat dichter komt tot de kern van wat is nou echt belangrijk. Lieve mensen, de flinter is een vleermuis worden. Als een orkaan flint het coronavirus uit de wereld. Waar het zoen is, wordt ziek, waar het zwak is, versteerd. Dat is een beetje het beeld van een man in eenzame opsluiting die even vrijlaten werd. Oets Westerhof is adviseur bij strategische vraagstukken over cultuur, landschap en maatschappij. Hij stiet in de basisopstelling van LF 2018 en zit nu landelijk onder de culturele knoppen als interim-directeur van het Fonds voor Cultuurparticipatie. Hier had je in kantoor? Ja, daar boven. Oké. Dat werkt het kantoor van Culturele Haardstad. Ja. Alleen we gaan een liedstukje daarvan hebben we hier. Ja. Zo, we hebben met een groepje mensen naar Culturele Haardstad vertrokken en hebben we zijn eigen bedrijf opgericht, Ja. het eigen collectief. Ja. Had je al eens gedacht van, wat ben wij gelukkig dat het dit hier net culturele Ja, Haardstad is absoluut. hier Ja, in Douwen? ik heb heel wat te dwaan met collega's in Galway, Ja. Wikileaks. Werd we toch echt wel een goed contact met hier en werd alles op zijn gat leidt. Ja. Dat is natuurlijk dramatisch. Als je voorstelt dat we in 2018 dit hoorn hier, ja, wat kun je dat uitvieren? Hij is neer. Het wichtigste kenmerk van elk complex systeem, dus ook van uw samenleving, is dat het uiteraard te complex is om in een model te vangen. Je kent het domwij net hoe maar geen enkel wetenschappelijk model. Alle maatregelen die vastgesteld worden, binnen eerder een weerklank van ambitie, pine of lobby dan van de noodzakelijkheid. Liekers zijn, het is domwij te complex. Maar als we dan toch wat waan willen, laat ons dan beginnen met het werbermeidje van mensen. Laat ons on elk de wissigheid aan dat er mooi yield is om eten, huis, zorg en persoonlijke ontwikkeling te betalen. Terug romme zekerheid te bieden voor de meest basale zaken, beheinen we risico's op onnodig leed en rebellie. Is dit een pleit voor een basisinkomen? Ja, dat is een pleit voor een basisinkomen. Zorg je ervoor dat elke keer op een bepaalde basis rekening kent. En daarboven kun je al je weggenuanceerde systemen bouwen. Maar daar zou ik heel wat voor werken. Als mensen een basis op water hebben, dan gaan ze echt wel... de meesten gaan dan echt wel de krieg om er echt wat van te maken. En dat er dan een peer binnen die van het systeem profiteren, dat zal ze wezen, maar dat is no extra. Maar de meeste mensen die worden warberder als ze meer wissigheid hebben. En dan komt er ontspanning eigenlijk in de mensen en dan Ja. kun je mooie dingen doen. Ja, dan kun je mooie dingen doen. Ja. En er is natuurlijk een hele grote werk dat ik die weer wat in uw samenleving, dat we nog geen gildsverroer hebben. Dus als je bijvoorbeeld ziet dat mensen verzorgen in een hospice, wordt in de regel dienen door vrijwilligers. Dus mensen helpen in de laatste fase van hun leven. Daar hebben we als samenleving geen geld voor. Maar als we een
belastingconstructie uitrekken je willen, hoe voor wat geld bescherm je kennen, dan betaal je weer 400, 600, soms 1000 euro in het uur voor een advocaat. Dus toen moest ik nadenken in die samenleving van wat wil ik wel beleren en wat wil ik net beleren. En dat is het dat er heel veel dingen van weer binnen die het van nou eigenlijk net beleren. En dat is misschien wel een van de opbrengsten van deze crisis. Dus juist dat in elk geval het respect voor mensen die het beslissingsoordeel leven nemen moeten. Dat mensen die het helpen moeten in tijden van nood, dat daar meer respect voor begint te komen. Mensen die het ziekenhuis een skiermeidje maken, die het kantoor een skiermeidje maken, die het zoals het eerst voortstapje in de nacht, zeg maar, die krijgen nou weer een plak in het centrum van de samenleving. Dus ik denk net dat dat een revolutie of zo veroorzaken zal. Maar ik denk wel dat het argument van mensen van wacht eens even, we willen nou toch eens even dat er wel even serieus naar je jongen wordt en serieus naar je luisteren wordt, dat argument beter jet worden zal. Laat ons inzien dat individueel gewin ondergeschikt zou moeten zijn aan collectieve waarden en solidariteit. Laat ons inzien dat we wellicht een pas op de plaats moeten maken. Dat we moeten inzien dat alles hebben, alles opeisen, alles vanzelfsprekend vinden, alles niet de manier is waar we gelukkig van worden en voorbij gaat aan de kern van ons bestaan. Is idealisme juist nu belangrijk? Ik voel het wel weer wat naar boven komen, laat ik het zo zeggen. Hè? Want we zitten in een lastige, ernstige situatie. Maar hoe mooi zou het nou zijn dat we in de mooie dingen in deze lastige, ernstige situatie, hoe we die dan ook kunnen vasthouden met elkaar. Maar je hoeft ook niet op elke vraag die nu gesteld wordt, nu al een antwoord te hebben. Want die antwoorden die gaan zich vanzelf vormen, denk ik. En dan zullen we over een jaar of over 2 jaar, misschien over 10, 20 jaar, dat kan soms even duren. En dan zul je denk ik toch wel zien dat dit wel een soort verandering teweeg heeft gebracht, waar misschien niet iedereen gelukkig mee is. Dat zal ook nog kunnen. Maar waar wel weer met elkaar dat gesprek serieus gevoerd gaat worden. En waar we onze verantwoordelijkheid ook gaan nemen. Laat us het en ziel gaan naar dat wat us joen is, dat wat us verbindt en dat wat us zorg vreegt. De Friezen nemen dat mierskip, de Saksen spreken van naberschap, de Scandinaviërs van alleman en de Angelsaksen van commons. We kennen terug de vrood en ketteling smeden van mensen die together het beste van een meidje willen. Zou toch blikken in tijden van corona. Laat us die energie meenemen naar betere tijden. Ik wil lezen in Berlijn, er waren een bondel presenteren over 40 jaar culturele heilsterren. Er waren er meerdere in besprutsen. En daar waren jou het echt onkundige, of ik mocht in het forum zitten, ik onkundige als de vertegenwoordiger van de best slagen culturele haatstad als het gaat om participatie. En ik vind dat we daar dus viersentemin op vertrouwen bij alle vraagstukken die het nou nog spelen in deze provincie.
We hadden nog heel volle oren opjeffen in deze stad, in deze provincie. Dat, laten we zeggen, de mechanismen die het onder culturele hartstikke succesvol waren, zou weer inzet worden kunnen worden. En dat verneemt net. En dat vind ik vreemd. Ik bedoel, de hele energietransitie, de landbouwtransitie, dat kiest al je dwan met dit soort mechanismen. Ons land wordt nog voor een heel groot pad vanuit nationale beweging helemaal regeerd. Dus de beweegruimte van provincies en zeker die van gemeenten is heel beperkt. De haastafelde wettelijke taken die het echt nog een sas weer druk op die budget, dat is eigenlijk nauwelijks zelfs ruimte haast te experimenteren. Dat is de D in het pot, want dat betekent dat er maar één gelijk wezen kan. Dus ik ben veel meer autonomie naar lietsere regio's staan. Persikbomen, is persik. Nou, de orde van de dag, brood op de plank, moeten we ook weer gaan voor nieuwe vormen en gedachten op de langere termijn. Het noodgedwongen verblijf in kleine krings laat ons hopelijk inzien dat de menselijke maat altijd van belang is en dan niet alleen in tijden van crisis. Laat ons inzien dat gemeenschapszin altijd een kernwaarde zou moeten zijn van ons bestaan. Dat is de idealist in mij. Niet alleen maar we gaan over tot de orde van de dag en doen net of er niks gebeurd is. Maar ik weet bijna wel zeker dat er bij mij wel iets blijft hangen hierover. Kijk, ik ben zelf ook portefeuillehouder duurzaamheid op Schiermonnikoog. Dus ja, ik hoop wel dat in de doorstart wij een mooie duurzame doorstart kunnen maken waarin we er zijn voor elkaar. Dat we dat nog meer hebben geleerd dan het al was. Want dat is op zo'n eiland gaat dat echt wel goed, de gemeenschapszin, moet ik zeggen. Dat maakt me ook wel trots. Is dat een grote kracht, omdat hij al gewend is om het... Ja, dat is wel een grote kracht om zeg maar ook in dit soort tegenslag wel weer te zijn voor elkaar, aandacht te hebben voor elkaar, op te letten. Gaat het wel goed met iedereen? Dat is soms ook lastig, maar in dit soort omstandigheden is dat best wel fijn. Wel voor mij bij elkaar. Dit nummer, zeg maar, en het werk en het eiland Schiermonnikoog. Ja. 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 Wat is de mooiste zin uit Imagine? Ja, dat vind ik heel lastig. Maar wat ik echt heel mooi vind van You may say I am a dreamer. Dat zeggen ze wel eens, hè. Naïvelingen, idealisten. Dat zijn dromers, die staan niet met beide benen op de grond. Maar ja, ik zeg dan altijd, en dat staat ook in Imagine, van ik ben niet de enige die dat vindt. En stap voor stap kunnen we met elkaar heel wat bereiken. Imagine all the people. Een vrije wereld, een nieuwe vrijheid voor de volgende 75 jaar. We zijn niet alleen, al lijkt het nu soms zo, maar onderdeel van een groter universum. Ik verlang naar een wereld waar idealisten meer macht en invloed hebben dan egoïsten. Waar we opkomen voor immateriële waarden of voor diegenen die nu geen stem hebben. Ik hoor idealisten, die hoor ik nu vooral zeggen van nu is het moment om het anders te doen. En ik hoor een andere groep
meteen weer zeggen van... ja, jullie grijpen dit moment aan om jullie gelijk alsnog te halen of zo. Hoe kun je daar doorheen komen? Of moet een je moet idealist er gewoon, daar niks van aantrekken? Nou, je moet je daar ook niks van aantrekken aan de ene kant. Maar je moet wel met elkaar in gesprek zijn. En idealisten waren dat natuurlijk ook al. En misschien zet deze crisis ook aan om daar wat meer over te filosoferen. En je ziet ook grote bedrijven die toch denken van... hé, kan het niet anders? Moeten mensen niet wat meer thuis ook kunnen werken? Wat meer tijd hebben ook voor privé en voor wat andere dingen. Dus dan denk ik, ja, die tegenstellingen die u nu zegt, die zijn er natuurlijk. Die zijn er altijd geweest. Maar ik ben ook wel een idealist in die zin dat je mensen die verschillend over dingen denken bij elkaar moet zien te brengen. En misschien elkaar wat moet naderen misschien. Ja. Dan kom je een heel eind. Het idealisme ook idealistisch benaderen. Ja, dat is eigenlijk wel een goede samenvatting. U en ik, jij en zij, wij allemaal kunnen onderdeel zijn van die verandering. Stap voor stap voor stap. Doe mee, zou ik zeggen. Laten we als optimistische idealisten deze crisis te boven komen. Het kan echt, maar het gaat niet vanzelf. En dat strand, dat begint zo langzamerhand een beetje het venster van deze tijd te worden. Hè? Vorig jaar lag het hier vol. Ja. En dat was een beeld. Zit wat hier nog iets wat zei over resten de hier, hè? maatschappij. Want dit is nog wat we aan het opruimen zijn met de bolletjes ook, de plastic bolletjes. En nu is het hier leeg. En dat zegt ook iets over de maatschappij op dit moment. Ja, dat zegt ook iets hoe snel het kan veranderen en hoe dynamisch dat eigenlijk is. Hè? Dynamisch in de stilte, zou je bijna kunnen zeggen. En je moet je ertoe gaan verhouden wat er dan aan de hand is. Dus dat is heel gek. Maar ja, het is ook wel prachtig, hè? Het is een beetje surrealistisch mooi eigenlijk. Ja. Het is nog steeds stil buiten. De zon schijnt nog steeds uitbundig. De wereld zal nooit meer hetzelfde zijn. Een eenzame fietser vervolgt zijn weg, peinzend. Hoe zal dat gaan straks? Dus ik denk, ja, dit zal een positieve impuls zijn aan alle kwesties die het met worsemers en de omgang met bissen en natuur te krijgen had. Tegelijk wil het u echt al je wel heel makkelijk terug het regeer zeggen van nou maar je net meer boeten komen, we zijn net meer boeten. Maar tje. Het is je leeg. Dus, en we doen dat dus echt al heel makkelijk. Dus een grondsbeginsel, het recht van demonstratie of het recht van vereniging, wat we heel lang verstreden hadden, dat zet voor mij één trio aan de kant. En in Nederland zijn we daar heel nog net mee bezig. Is dat van mogelijk, Hol, dat we dit... Nee, natuurlijk accepteren net. Natuurlijk net. Maar we doen het wel. Ja. In de voorbeeldlanden van de illiberale leiders, liek als een Orbán, liek als een Bolsonaro, liek als een Trump, die broeken dit soort crisis echt. En dat mechanisme kennen we natuurlijk al heel lang, vanuit hoe de neoliberale structuren hun plak voelen. Daar spelen dat natuurlijk echt al heel lang. Hoe elke crisis eigenlijk broekt was om het hyperkapitalisme te introduceren. Dus als ik net naïef was, de kans dat echt deze crisis daarvan broekt wordt, is heel groot. Behalve al je discussies over wie maakt er voor de zwaar, wie maakt er voor mensen. Zoals nou echt dat er al rekkenmodel maken worden van hoe zwaar we er dan voor dat we deze crisis aan betalen kennen, dan ligt we de bijstand met 20% verlegen. Dus die discussie zoals lieke goed. Dus het laatste was Hamas in deze crisis, wat mij betreft, is naïviteit. Laten we u zelfs werber maken. De meest nieuwsgierige gedachten over werberes en het beheersken van risico's die het eer tammy kwamen binnen van de publicist Nassim Taleb. Het gaat erom dat als het ondenkbare bad, dat dan de gevolgen beheersbaar blijven.
Het mensdom, zoals zei Taleb, maar dom wij geen structuren bouwen die zo complex binnen dat als het misgeet, het onbeheersbaar misgeet. Ik vind dat een briljant eenvoudig inschot. Ik denk dat we erop uitkomen dat het oors mat en vanzelfs kennen het ook oors. Een van de dingen wat we hier te krijgen maar hier weer toen die ramp met dat containerschip boven de eilanden. Dat schip zit bastens vol met rommel, waarvan we de vraag stellen maar dat we die eigenlijk wel nodig hebben voor iets duistig leven. Ik bedoel, hebben we alweer een My Little Pony nodig? Nee, dat hebben we net. Ik bedoel, dus mat voor elke keer de kans Jan om yield te verteren met datgene wat hij yield bij verteren wil. Nee, dat hoeft helemaal niet. Maar dat betekent dat sommige mensen dus wat verliezen en andere mensen wat winnen. Nou, daar is een basis van wisselgiet voor Jan. Maar het is wel een kwestie van keuzes maken. Giet het onbeheersbaar mis als we de buien uitputten. Te volle mensen bij elkaar wenjen litten onder de zeespiegel. Waar is duistig libben volgens mij afhankelijk binnen van complexe internationale handelsrelaties. Lid is de moed hebben deze kwesties onder water te stellen. De kracht hebben om voorbij de korte termijn te zien en optimistisch arbeidje aan de toekomst. We denken dat dat model wat we inzetten, dat volstrekt neutraal is, maar dat is net zo. Ja, dus om de politiek van nou dan toch even wie te maken, dat is volstrekt zonder ideologie of zonder visie kerst. En ja, ik ben ook de eerste om een visie of een ideologie te relativeren. Maar het is wel zo dat de kerst wel degelijk keuzes maakt vanuit een bepaald motief waarvan stinkt dat het beter is voor de samenleving. Het meer belasten van producten die het versmarken dan het belasten van iets wat dat net doet, dat is zo logisch als wat. En dat kun je gewoon dwaan. Hebben wij van deze jongens meer te verwachten dan de komende tijd? Of zullen we daar meer van verwachten, Matten? Of we moeten er misschien wat meer mee bemoeien. Ja. Democratie is net iets voor die hoeveel is het in Wurg, die steerteleden en die per deputeren niet voor haar. Ja, die moet we oorspreken, die moet we verliezen, die moet we tot verantwoording roepen, die moet we stimuleren, die moet we helpen en die moet we achter God aan zitten. Laat me leren wat het betekent dat het verraad complex is. Laat me beseffen dat er daarom geen beste aanpak bestaan kan. Laat me weten dat ik daarom vrij wezen kan. Jou elk mens een solide basis. Zorg je voor de commons. Bouw een werbere meerskip. Stel de grote vragen. Hou het eer op de lange termijn. Werk je optimistisch aan de toekomst. En neem je zelfs net te serieus, want ik weet het echt net. De essays en podcasts van de complete gesprekken binnen te vinden op www.omroepfriesland.nl/Frieslanddoc.